Nevens de wet hoegen wettentaxis op het waad harren oedij net onder maximum snelheid te houden. In het Tjuster maaien ze net hudde varen als 20 kilometer in de uren, maar daar gaan de boten vaak oerhinnen. Van september tot december verliezen hier had Omroep Friesland sjoen naar de snelheidsoverschrijdingen van de njoegen wettentaxis die het van en naar de Frieske eilanden varen. Van 2 daarvan wie geen data beschikbaar. De oren hebben in elk geval in totaal 228 keer hudde veen. In dezelfde periode in 2023 wie dat 154 keer. Dit docht blikken uit gegevens van Marine Traffic, die het Omroep Friesland analyseren had. Het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat neemt deze resultaten zwargelijk. We nemen de nautische veiligheid op de Waddenzee echter zeer serieus. De watertaxiondernemers geven in onze overleggen met hen aan dat ook te doen. De wettentaxibedrijven gaan net specifiek in op de snelheidsoverschrijdingen. Ze vinden juist dat een rappe oertocht in de nachtelijke uren nodig is om de waadeilanden bereikbaar te houden. En even kind dat veilig, mooi professionele skippen en certificeerde bemanning. Ek mooi hegere snelheden. Op de vraag wat er nou beter mat om de snelheden te handhaven, wil Rijkswaterstaat geen antwoord aan. De oerheidsorganisatie jouwt oren dat er een grote verantwoordelijkheid bij schippers zelf ligt om zich aan de regels te houden en gevaarlijke situaties te voorkomen. De nijbesteende van een van de slachtoffers van het bootongeluk bij Skielge had zwargen over de snelheden van wettentaxis. De Waddenzee is een Wild West waarbij de veiligheid van opvarenden op het spel staat. Het is schrikbarend en zorgwekkend dat hier nog steeds geen actie op wordt ondernomen. Het maakt het nevens haar duidelijk hoe complex de situatie is en dat er rap snelheidscontroles, handhaving en regeljouwing nodig is.